Het is zo mooi wezen kind. Een groot sportevenement met meer dan 300.000 bezoekers en 7500 sporters. De opening hier in 2016 hier op het Jereveen of in Ljouwert wezen matten. Maar het bleef voor eerst een droom. Een grote teleurstelling voor Jelle Roorda. Hij is een van de oorjagers van het Friesland Bid. Ja, juist die natuurlijk een en al teleurstelling. En ik ga eigenlijk even hard de hut op wat tafel slaan. Want wij wonen het zo graag en wij zijn er helemaal klaar voor. En ik zeg het voor 200% zitten. Het evenement biedt soms 1992 een podium om traditionele streeksporten voor duizenden sporters uit de hele wereld. Zij hier een delegatie van 4 lebbers uit Friesland en Wat-Holland in 2008 nog een soort succes tot het evenement in Korea houden waard. De kaart voor Indonesië is een bittere pil voor de organisatie. Jaarlang waren wij de enige kandidaat en we hebben gezorgd dat we precies binnen de voorwaarden gingen vallen. En 4 weken terug bleek dat Indonesië ook ging bieden voor 2016. En toen was het ineens competitie. We hebben enorm gelobbyd en het heeft niet zo mogen zijn. Ik kan ook zorgen welke faciliteiten Seychelles te kennen. Ja, daar kunnen wij natuurlijk nooit zijn opboksen. Dat is duidelijk wezen. Dat kennen we als Nederland net en dat kennen wij als Friesland ook net. Friesland hield nota €60.000 in de tarrieding stutsen. Daarvoor is onder andere een helderheidsonderzoek dien. De organisatie is dat net wijs met niet. We gaan een gedegen stukje werk in de verzet. En het zou natuurlijk zonde wezen als je zeg maar, die sector toe, die investeren, dat we dat nou in de prullenmans smieten zoen. Nee, daar leidt een hele goede basis. Een stuk basis van geerwerking. En dat moeten we vertalen naar mijn idee, naar een oor evenement. Er zal nou zien worden of er een Europese variant van de games opzet worden kan, of dat de organisatie onjekje kan bij de culturele haat staat.